Openbaar Ministerie eist taakstraf voor dodelijk speedbootongeluk. Maar er gebeurde natuurlijk nog meer afgelopen week in Zeeland. Kijk mee van dag tot dag naar dit weekoverzicht. Na de problemen in Goes met een spooktestlocatie van het bedrijf MCD Medical gaat er nu ook mis in Zeeuws-Vlaanderen. Mensen konden een afspraak maken voor een coronatest in Terneuzen, Sas van Gent en Oostburg. Maar eenmaal daar aangekomen bij de locatie ontdekken ze dat die test niet meer kan doorgaan. Veel mensen gaan dan in paniek naar de GGD, maar die kan hen niet helpen. Nou, het probleem is dat wij deze mensen niet kunnen testen, omdat deze mensen hebben om de grens over te komen een negatief testresultaat nodig. En wij kunnen dat testresultaat niet op papier aan deze mensen verstrekken. Een handjevol buitenlandse toeristen meldt zich dagelijks bij de Zeelandhallen in Goes voor een test. Maar ze gaan met een teleurgesteld gevoel weer weg. Dus dat is voor die mensen heel erg frustrerend, omdat we ze ook gewoon niet verder kunnen helpen en weer moeten doorverwijzen naar testenvoorjereis.nl. Het is natuurlijk de vraag hoe het kan dat testlocaties, nadat je een afspraak hebt gemaakt, zomaar opeens dicht blijken te zijn. Het overkoepelende bedrijf heeft 125 testlocaties in het hele land. In Zeeland heeft zich een partij gemeld om een aantal locaties op te zetten. Goes, Sas van Gent, Oostburg, Terneuzen. Maar die partij heeft zijn zaakjes gewoon niet voor elkaar. En daarom is besloten om de stekker eruit te trekken. En dat tot grote onvrede van de Duitsers hier in Zeeuws-Vlaanderen. Die moeten nu verder gaan rijden als ze in Terneuzen niet terecht kunnen. Maar ook tot onvrede van het gemeentebestuur van Sluis. En die zijn zelfs al in gesprek met de GGD. Want die willen binnen hun eigen gemeente zo snel als mogelijk een testlocatie om de mensen, de toeristen, te kunnen faciliteren met een snelle test. Het Zeeuwse bedrijf Delta investeert 2 miljard euro in de aanleg van glasvezelkabels om de concurrentie aan te gaan met KPN en Ziggo. Glasvezel staat voor snelle internetverbindingen. Delta wil over enkele jaren een kwart van de Nederlandse huishoudens voorzien van glasvezelkabel, waarmee ze naast grote spelers als KPN en Ziggo komt te staan. Delta zou vooral sterk zijn in de buitengebieden. Het Zeeuwse bedrijf is ambitieus. Omdat we natuurlijk van oudsher toch dat Zeeuwse Delta waren en misschien toch wel een beetje klein zijn gebleven, dachten we dit is toch het moment om aan te geven, joh, zo klein zijn we niet meer. We zijn echt flink aan het groeien en we worden echt wel een landelijke partij op deze manier. De eerste coronaprikken zijn dinsdag gezet op een zogenoemde pop-up locatie van de GGD. Om hier gevaccineerd te worden is geen afspraak nodig. De pop-up locaties zijn alleen in de gemeente Tholen en Rijmerswaal, omdat daar de vaccinatiegraad lager is dan in de rest van de provincie. De GGD hoopt hiermee de drempel lager te maken om toch een prik te gaan halen tegen corona. Op de pop-up locatie krijg je een Pfizer of een Moderna-vaccin. Het is heel gemakkelijk. Het is 300 meter van mijn huis vandaan. Dan lokt dat ook weer. Hè. Vlissingen geeft tips tegen meeuwenoverlast. De laatste tijd zijn er veel klachten over schreeuwende meeuwen. De eieren zijn uitgekomen en dan zijn volwassen meeuwen luidruchtiger. Bovendien broeden ze nu vaker in de stad volgens deskundigen, omdat het buitengebied waar ze normaal broeden volgebouwd is. De gemeente kan weinig tegen de meeuwen doen, want het is een beschermde diersoort. Het advies is daarom: laat geen afval slingeren, haal oude nesten weg en geef ze geen eten. Piratenpark en zeeaquarium Het Arsenaal in Vlissingen gaat dicht. Het gebouw wordt omgebouwd tot een hotel met 50 kamers. Na 28 jaar verdwijnen dus ook de dieren, zoals de populaire roggen. Bij het bassin stonden deze week ook weer veel kinderen om de beesten te aaien. Waar de dieren naartoe gaan is nu nog niet bekend. Er zijn ook al partijen die reageren van wij hebben interesse. Dus nu is natuurlijk net het nieuws naar buiten. Dus we zullen gewoon echt zorgen dat ze gewoon een goede plek krijgen. En als je nog een keer langs wil, om nog 1 keer die roggen te aaien of in de scheepssimulator te gaan, dan moet je het deze of volgende maand doen, want per 1 oktober is het Arsenaal definitief dicht. Danny Blind keert terug bij het Nederlands elftal. De geboren Zeeuw gaat de nieuwe bondscoach Louis van Gaal assisteren om het WK in Qatar te halen. Blind werkte eerder al onder Van Gaal bij Oranje tussen 2012 en 2014. Toen haalde het Nederlands elftal de 3e plaats bij het WK in Brazilië. Vanaf 2015 was Blind ook een kleine 2 jaar zelf bondscoach, maar dat was helaas niet bepaald een succes. Dit zijn wortels van de Japanse duizendknoop, een exoot die ongewenst is. In Westdorpen wordt geëxperimenteerd met een nieuwe bestrijdingsmethode, want uitroeien is belangrijk
omdat de plant schadelijk is voor ondergrondse kabels en andere bloemen en planten. De plant alleen bovengronds weghalen is niet genoeg. Als je of een bovengronds deel of een ondergronds deel een stuk wortel pakt of een stuk stengel en je gooit het weg en het ligt op de grond, dan kan het zo weer gaan groeien. Door deze plantaardige stof uit te strooien gaan bacteriën en schimmels groeien die de wortels opeten. En daardoor gaat de duizendknoop uiteindelijk dood. De werkzaamheden hier in Westdorpen duren nog tot eind van deze week. De huisarts die je onderzoekt via de computer. Het klinkt als science fiction, maar in Axel gebeurt het al. Want daar loopt een proef met digitale consulten. Het moet helpen om de werkdruk bij de overbelaste Zeeuwse huisartsen te verlagen. En kan een oplossing zijn voor het huisartsentekort. Via een online vragenformulier wordt bepaald of je naar de praktijk moet komen of dat de huisarts je bijvoorbeeld via beeldbellen te woord kan staan. Digitale triage heet dat dan. En deze huisarts in Axel is enthousiast. Ik ben er echt heel positief over en ik geloof ook dat we als huisartspraktijken veel meer digitaal moeten kunnen gaan doen. Het is toch een beetje de toekomst. De vragen die je in moet vullen zijn dezelfde die de huisarts je aan de telefoon of in de spreekkamer zou stellen, maar dan zonder dat je eerst in de wacht moet hangen bij de assistent tot je aan de beurt bent. 'S Morgens is de telefoon vaak heel druk met iedereen die belt met zijn vragen en die langs wil komen. Dus dat scheelt. Het scheelt ook mij in tijd, want ik hoef de patiënt niet te zien. Dat is mijn kant. De kant van de patiënt hoeft hier niet mee te komen. En die denkt af en toe, ik heb een hele aardige dokter, maar ik hoef hem vandaag niet zo nodig te zien. Dus die kan gewoon even een vraag stellen digitaal. En die krijgt ook dezelfde dag van die huisarts antwoord. De proef wordt ondersteund door de grootste zorgverzekeraar van Zeeland, CZ. Want CZ ziet de werkdruk onder huisartsen in Zeeland toenemen en is op zoek naar oplossingen. Mensen worden ouder, hè? We hebben vergrijzing, dus meer oudere patiënten die hebben steeds meer vragen ook. Vragen zijn ook ingewikkelder. Ja, daar moeten huisartsen antwoord op geven. En aan de andere kant de combinatie met de nachtdiensten en de weekenddiensten, waar toeristen zijn in Zeeland, wat ook een drukke spreekuren zijn. Dus die combinatie die maakt de werkdruk eigenlijk wel heel hoog. En de komende jaren wordt dat probleem alleen maar groter. In Zeeland is er nu al een tekort aan huisartsen. En binnen 7 jaar gaat ook nog eens de helft van alle huisartsen met pensioen. Door dit soort digitale consulten houden de huisartsen meer tijd over. En het zou dus kunnen helpen om dat tekort op te vangen. Dat betekent dat we meer moeten doen dan alleen maar werven van nieuwe huisartsen. Je moet met innovatieve oplossingen komen. En de online triage, digitalisering, is een van de vormen die een innovatieve oplossing is voor het probleem. Als deze proef een succes blijkt, is het dan ook de bedoeling dat er meer huisartsen gebruik van gaan maken. Als ik nu zie hoe goed het loopt en ik verwacht dat het nog steeds beter gaat lopen, dan zie ik ook echt wel een mogelijkheid. Want ik denk voor alle huisartsen is het gewoon een hele fijne manier om mee te gaan werken. En met name ook voor de patiënt. Dus gewoon een extra service die je biedt. De vinvis die vorige week bij aankomst van een zeeschip in Terneuzen op de boeg werd gevonden, heeft daar vermoedelijk 3 tot 4 dagen gelegen. Dat blijkt uit onderzoek van de Universiteit Utrecht, die het kadaver heeft onderzocht. Vermoedelijk is het dier in de Golf van Biscayen bij Spanje aangevaren. Verder is bekend geworden dat het dier last had van een nierontsteking. Op basis van een grote onderhuidse bloeding concluderen de onderzoekers dat het dier nog leefde toen het werd aangevaren en dat de aanvaring de vinvis fataal is geworden. Van de ruim 39.000 nieuwe huizen die in het land in de eerste helft van dit jaar zijn gebouwd, staan er maar 355 in Zeeland. En dat is dus minder dan 1%. Zeeland heeft daarmee van alle provincies de minste huizen gebouwd, ook verhoudingsgewijs naar inwoneraantal. Als wij een goede situatie willen krijgen van vraag en aanbod, dan denk ik toch wel dat wij in Zeeland jaarlijks minimaal 2500 nieuwbouwwoningen moeten realiseren. Door allerlei regels en onderzoeken wordt volgens Van Hoeven het bouwproces ook nog eens enorm vertraagd. Het is niet zo dat het is dat de gemeente het niet wil of de provincie het niet wil, absoluut wel. Het is een nationale politiek en dat vertraagt enorm. In Middelburg en Vlissingen zijn tot nu toe de meeste huizen gebouwd, rond de 100. Maar in Tolen, Sluis en Hulst werden er zelfs meer huizen gesloopt dan gebouwd. De FNV eist excuses van de Zeeuwse gemeente vanwege het afscheidscadeau dat zij de medewerkers van het inmiddels overgenomen Intervents hebben gegeven. Alle medewerkers hebben namelijk een chocoladereep als bedankje gekregen. En dat voelt als een belediging.
De FNV vindt dat medewerkers en cliënten veel schade hebben geleden door het mismanagement van de gemeente, die de stekker uit de organisatie trokken. De vakbond wil minimaal een gesprek met oprechte excuses. De medewerkers hebben de chocoladerepen inmiddels gedoneerd aan de voedselbank. De moeder van de vermoorde Ischelle van de Velde uit Oostburg is bezig met een boek over haar ervaringen. Ze heeft een stichting opgericht waarmee ze geld wil ophalen om dat boek uit te geven en om lotgenoten te helpen. De moeder zegt het boek te schrijven voor haar eigen verwerkingsproces en ook als troost en leidraad voor lotgenoten. Haar dochter verdween in december vorig jaar en werd 2 maanden later dood aangetroffen. Een 45-jarige vrouw wordt verdacht van de moord. Dementerende ouderen in Goes kunnen de komende maand genieten van een ritje in de trein. Een reizende coupé die in het verpleeghuis is gezet, brengt ze terug in de tijd. Leuk, dat was al heel lang geleden. Waar dacht u bijvoorbeeld net aan toen u in de trein zat? Ja, ik dacht eigenlijk, tjong, wat is Zeeland toch groen. En in de auto heb je daar, ja, let je daar niet zo op. En je praat onder elkaar. En nu was ik dus, had ik alle tijd. Het is een project van de NS samen met Alzheimer Nederland. De coupé reist het hele land door en staat telkens een maand lang bij 1 verzorgingstehuis. Hier in Goes zijn ze er blij mee. Er komen mooie verhalen, echt verhalen van vroeger. Dus dat ze echt even terug in de tijd gaan en het even herbeleven. En dan heb je ook weer gelijk mooie gesprekstof. Nieuw in Zeeland is dus dat er ook een geur is toegevoegd aan de beleving. Het is de zeelucht, dus dat kan ook herinneringen met zich meebrengen. Ja, lekker. Ja, heel lekker. Tegen een 35-jarige man uit Koudekerk is een taakstraf van 240 uur geëist en ook een voorwaardelijke gevangenisstraf van 2 maanden. De man veroorzaakte 2 jaar geleden met zijn speedboot een aanvaring met een rubberboot voor de kust van Zoutelanden. En daarbij kwam de 15-jarige Meerte uit Limburg om het leven. De man wordt verdacht van dood door schuld, onvoorzichtig varen en ook van varen onder invloed. En van al die zaken zegt het OM, ja, wij vinden dat echt wel bewezen dat dat gebeurd is. Het is zo dat getuigen bijvoorbeeld hebben verklaard dat de man veel gas gaf en er met hoge snelheid vandoor ging. En ook uit een blaastest is gebleken dat de man net iets te veel gedronken had. Ja, dan heb je natuurlijk die werkstraf van 240 uur en dat vinden heel veel mensen dan weinig, want er is bovendien wel iemand overleden. Maar het is zo bij ongelukken, vaak is er sprake van schuld, maar natuurlijk niet van kwade opzet of een bewuste daad. En daardoor vallen die straffen vaak laag uit en dat is soms moeilijk uit te leggen aan mensen. Maar ja, dat is dus wel hoe het is. Het is een bloedhete dag, die 23 juli 2019. Veel mensen zoeken de koelte van de zee op. Eén van hen is de 15-jarige Mirte. De Limburgse dobbert samen met een van haar stiefbroers op een rubberbootje in de zee voor Zoutelanden. Dan klinkt er een hoop lawaai van een speedboot die gas geeft. De bestuurder ziet Mirte en haar stiefbroer over het hoofd en komt in aanvaring met de rubberboot. De stiefbroer weet nog net op tijd weg te springen, maar Mirte niet. Omstanders schieten te hulp en beginnen met reanimeren, wat later wordt overgenomen door ambulancepersoneel. Maar het mag allemaal niet meer baten. Mirte overlijdt aan haar verwondingen. Tijdens de rechtszaak las de moeder van de omgekomen Mirte een slachtofferverklaring voor. Dat was natuurlijk heel emotioneel. Ze zette ook een foto van haar dochter prominent neer in de zaal. In die verklaring vertelde ze eigenlijk dat het helemaal niet goed gaat. Dat het haar natuurlijk heel erg heeft geraakt. En ze sprak ook echt harde woorden tegen de verdachte. Hoe hij het in zijn hoofd had gehaald om met een slok op zo hard te varen. Hier aan de kust bij Zoutelanden. Ook de vader had een slachtofferverklaring gemaakt. Die liet dat voorlezen door zijn advocaat. En daar ging het meer over al de pijnlijke momenten die hij nu tegenkomt. Bijvoorbeeld hij ziet een lesauto aankomen rijden en hij denkt dat zal mijn dochter nooit doen. Of hij hoort van een collega dat diegene opa wordt en hij denkt dat zal mij nooit overkomen. Over 2 weken doet de rechtbank uitspraak. De nieuwe maatregelen om overlast op de Haringvlietbrug te voorkomen zijn een stap in de goede richting. Dat zeggen Zeeuwse ondernemers en de gemeente Schouwen-Duiveland in reactie op de aangepaste beperkingen voor de werkzaamheden aan de brug. Deze week werd bekend dat tot 2023 niet 1, maar 2 rijbanen in beide richtingen open blijven. Gelukkig maar, aldus de ondernemers. Natuurlijk wil je het liefst dat de reparatie snel wordt uitgevoerd en dat de overlast nog minder wordt. Maar
We zijn nu in ieder geval al blij dat er in plaats van 2 keer 1 rijstrook, dat er 2 keer 2 rijstroken open blijven. Toch is de Ruijser nog steeds niet te spreken over de plannen van Rijkswaterstaat. De ondernemersvoorman snapt niet dat de snelheidsbeperkingen bijna 2,5 jaar moeten duren. Die rapportages zeg maar, over die problemen die er zijn, die zijn al een aantal jaren bekend. We vinden het jammer dat dat nu pas naar buiten komt en dat er nu pas maatregelen getroffen worden om die reparatie te gaan doen. En dat het nu nog 2 jaar moet duren. Dat is voor ons nog steeds onbegrijpelijk, want het is pas december 2023 dat het probleem is opgelost. De beperkingen op de Haringvlietbrug gaan nu maandag 23 augustus in. Schimmel aan het plafond, overal stof, een rioolgeur, vieze toiletten. Het is maar een klein deel van een lange klachtenlijst over vakantiepark Marina Beach in Hoek. Meerdere vakantiegangers die daar zitten zeggen dat ze nog nooit zo'n bende hebben gezien. We kwamen binnen en er hing een behoorlijke rioollucht. En uiteindelijk kwamen we erachter dat er een open verbinding was met het riool. Dus dat stank uit het riool zo het huisje inkwam. En plafonds zaten vol met schimmel, heel veel stof, roest op de radiators, ramen die vies waren. Eigenaar van Marina Beach is Oostappen Vakantieparken. Oostappen laat weten de klachten over Marina Beach serieus te nemen. Ze zegt dat ze contact gaat zoeken met de klagers om te kijken wat er aan de problemen kan worden gedaan. Het nieuwe gezondheidscentrum in Middelburg, het Walgers Zorgknooppunt, is slecht begaanbaar voor minder validen. In het gebouw zitten onder meer een hap, een fysiotherapeut en een apotheek. Mensen in een rolstoel of een scootmobiel ervaren grote obstakels bij een bezoek aan het gebouw. Wanneer je voor de deur staat, klapt de deur open en je moet heel handig zijn of erop verdacht zijn dat je gauw met je scootmobiel of met je rolstoel, elektrische rolstoel, naar achteren gaat, zodat je de deur niet tegen je aankrijgt. En vervolgens ben je bij het afhaalautomaat en dan sta je met je voorkant bij afhaalautomaat 1. Je haalt je medicijnen en dan sta je eigenlijk, krap een meter van die trap. Ben je even afgeleid, dan rijd je in één klap van die trap af en je maakt een doodsmak. De beheerder van het gebouw laat weten op de hoogte te zijn van de situatie. Hij zegt dat er al iets aan gedaan is en dat er ook nog wat aan gedaan gaat worden. Zeeland kreeg vorige zomer 185.000 toeristen extra, meer dan het jaar daarvoor, meldt het CBS. De regering vroeg Nederlanders vorig jaar in de zomer vanwege de coronapandemie niet naar het buitenland te reizen, als dat niet per se nodig was. En gelet op de cijfers lijken velen daar gehoor aan te hebben gegeven. Naast Zeeland profiteerden ook het zuiden van Limburg en de noordelijke provincies van de extra Nederlandse toeristen. Noord-Brabant en Flevoland trokken juist minder toeristen dan in 2019. En tot zover dit weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Kijk voor het laatste nieuws in Zeeland natuurlijk altijd even op onze site. Nog een hele fijne zaterdagavond en wat mij betreft heel graag tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu.